Graduation Conference is een mogelijkheid voor ons instituut, maar ook voor studenten, om te laten zien wat voor fantastische dingen ze allemaal met hun afstuderen voor elkaar gekregen hebben. My presentation went really, really well. Overall, I'm just really grateful because of the fact that it went so well. Like, the final result is insane. In klassieke zin gebeurt het achter gesloten deuren en ziet eigenlijk niemand het. We zitten in een transitie naar een kennisinstituut, dus het is heel mooi en ook noodzakelijk dat wij laten zien hoe onze studenten toe in staat zijn en wat er allemaal gebeurt. Was my stakeholder happy with the end result? He is so happy with the end result. Like, he is proud of the fact that I was able to push through the whole difficulty of the fact that the technology I was using was extremely new. So, in general, from the research point of view, from the actual proof of concept that I made, he's extremely proud. De studenten ervaren het heel wisselend. Sommigen vinden het prettig om publiek te hebben, anderen worden daar bloednerveus van. Nou ja, dan moet je ze even op hun gemak stellen. In mijn geval zakte het direct weg. Want je hebt je verhaal, je weet wat je hebt gedaan. Dus dat het was gewoon wel chill, informele sfeer. En dat vind ik altijd wel fijn, dat het niet zo strikt is of zo. Het beoordelen van een openbare zitting is eigenlijk niet zo heel veel anders dan dat altijd was. Ik heb regelmatig studenten die familie tot in de derde lijn meebrengen, maar ook mensen van het bedrijf waarmee ze gewerkt hebben en zo. Ik zou denk best wel aanraden om zo'n zitting bij te wonen, zeker als je zelf nog moet afstuderen. I'm just really proud and really happy of like how far I've gone for those 4 years. Just finishing everything up. I'm just overwhelmingly proud. I'm really excited. Yeah.